Dames en heren, dit is de Verjaardag Lezing voor de mensen dat is geboren 27 januari tot en met 27 december tot en met 2 januari. Jullie zijn STEENBOK Gefeliciteerd. It is a huge positive year. Now, in this year, as we bekijken de crows, in this year, een heleboel data, informatie komt uit over a corporation institution, een beoordeling over een corporation institution, een beoordeling over een maakmensen. Mensen recognize wat de maakmensen hebben gedaan. Mensen is nou op de hoogte gekomen van een bepaalde situatie. Nou, number 66. This is zeer positive. 66 is a positive alignment of energy. Niet vergeten hoe het werkt. Iedereen krijgt hetzelfde cycle. Iedere maand word je veranderd. Dus als je bent geboren op 30 januari. 30 januari is de central energy en het is over licht wordt verschijnt aan een jong stiermaker of STEENBOK persoon dat jullie gaat even leren. Dit kan familielid of het kan coworkers of het kan je kinderen. Dus we gaan even kijken. Nou, de energie van de 4 van zware, een heleboel van jullie overkomen een situatie. De Jupiter is in STEENBOK, dus is zeer positief. Dus als jullie, wanneer jullie komen op in deze maand, waar je werkt met de commander, problematische situatie met je vader, je boss, je supervisor, je win en je gaat a huge win come in omdat Jupiter is in STEENBOK. Dus, this is the central energy is over je leer, it's over mensen, coworkers, familielid, zus, broer, problematic situatie, je partner, that sort of a situatie, okay. We gaan even eerst kijken, de mensen dat is geboren 27 januari. Als je bent geboren 27 januari, heb je mee te maken met de energie van de zon. Dus het is een goed succesvol jaar voor jullie. Jullie is net begonnen met de jaar 2021. Jullie zijn geboren in de laatste maand van de jaar. Dus jullie zijn een jaar achter, oké? Dus als je maakt een New Year's resolution, het komt uit voor je volgende verjaardag. Dus het is goed nu te schrijven 10 dingen op dat je wil ontvangen voor je volgende verjaardag. Het is een huge successful year. Jupiter, jullie hebben Jupiter 2 keer in je timeline. Jupiter in STEENBOK is zeer goed. De energie van de zon is succesvol over al communicatie, data en informatie dat komt op, oké? En dat geeft je een huge succes. Dus alles wat er mee te maken met communicatie, data, informatische situatie, geeft je een nieuw succes. Dus ja, je gaat career veranderen, exam doen, aanvragen voor iets. Het is een ja. En met dat krijg je zoek de nature op. Zoek de nature op. Dus het is een jaar voor jullie om uit te gaan en op zoek naar de natuur. Dus dit is een zeer positief jaar voor de mensen dat is geboren 27 januari. Voor een personalized jaarlezing kan je echt bestellen on the website. Als we bekijken de mensen dat is geboren 28 december, je hebt de energie van de commander. En dit is zeer goed, vanwege dat sommige van jullie overkomt some sort of a problematic situatie met een waterman, weeskool of tweeling. Je staat stevig in je schoenen en door dat krijg je Jupiter in STEENBOK. Jupiter in STEENBOK is geluk, oké? Jupiter is de planeet van geluk en problematische situatie overkom je. Oké, dus sommige van jullie hebben mee te maken met authoritarian, je vaderfiguur of een boss of supervisor. Je overkomt de situatie met deze persoon. Oké, een heleboel van jullie hebben mee te maken met je vader
En je zus of broer, dat is een waterman weeskel of tweeling. Je overkomt alle de problematische situatie. Je krijgt geluk in alle situaties te doen met arteriën mensen. En het zegt, wees lief en zorg voor elkaar. Wees lief en zorg voor elkaar. Dus that was some sort of a problematic situation met je partner of met jezelf of met een zus of een broer. En het zegt, wees zorg voor elkaar. As you see, this is ook de energie van de twee van Pentacles. En this is a balance energy, omdat jullie zijn Steenbok. En Steenbok mensen hebben a sort of a balance van geluk in this year als je bent geboren 28 december. We gaan even kijken, de mensen dat is geboren 29 december hebben wij de calling. En dat is de opriep. Dus je riep op je geluk. Je haalt je geluk binnen. En ik zie echt dat jullie dat geboren 28, 29 have problematische situatie met de waterman, weeskel of tweeling. En een groot beoordeling is op aan deze persoon. Deze persoon heeft iets gedaan dat was niet door de boog. Deze persoon is iemand in dezelfde leeftijd als jou. Als je oud of jong, maakt niet uit. En some sort of a beoordeling komt op aan deze persoon, omdat deze persoon heeft jullie iets gedaan dat was niet door de boog. Is een waterman, weeskel of tweeling. En whatever deze persoon heeft gedaan, een beoordeling is nou op aan deze persoon, omdat mens is nou van op de hoog en krijgt heleboel data en informatie en een balancering van deze problematische situatie komt best wel op, waar je staat stevig in je schoenen en je maakt some sort of a positive beslissing in je leven. Dus je year is best wel goed, want ik zeg al meer uit jezelf. Het is een year dat je krijgt. De universe en je geestelijke gids zegt al meer uit jezelf. Het is een year dat je gaat staan stevig in je schoenen en je gaat vanuit jezelf en op zoek naar de kracht vanuit jezelf. Onpop is de naam van de spelletje in this year voor jullie. Dat is geboren 29 december. Als we kijken de mensen dat is geboren 30 januari, heb je mee te maken met de uitvinden van iets, oké? Je komt achter iets, je krijgt iets om te weten over familielid, ver familielid of gewoon jonge mensen. Sommige van jullie krijgen informatie dat je was niet van op de hoogte, heleboel data, informatie, communicatie, iets wat je was niet van op de hoogte, iets de mensen hou dingen achter jou, tegen jou, dingen dat je was niet van op de hoogte, kom even boven water. De energie van de hermit is altijd dat je krijgt ogen wijsheid over bepaalde situaties, especially voor jonge mensen. De extra brick is, wij zal de ogen staat, oké? And this is zeer positieve, okay? And this is a situatie waar je hoge steen, okay? And dat is hier met de energie van de ogen steen. Jonge mensen krijgen om te weten iets, okay? Ogen, wijsheid, kom op voor jonge mensen en dat is goed. Als we kijken de mensen dat is geboren 31 januari, daar is die energie van lesgeven, leren, lesgeven, maar dat is goed nieuws, omdat some sort of a problematic situatie wordt opgelost in this year. Heleboel van jullie veranderen van baan, veranderen van career. Een heleboel van jullie hebben dingen met coworkers, vrienden en kennis, maar het is een leergang, les voor jullie. En de extra brick is als een vis in water. Als een vis in water. Tevredenheid is de naam van de game, oké? Tevreden. Word tevreden met jezelf, omdat door moeilijke lessen krijg je iets hiervan uit.
Dus word tevreden met jezelf. Maakt niet uit wat het is. Gefeliciteerd. Nou, gelukkige nieuwjaar voor de mensen. En als je bent geboren 1 januari, dus is een zeer, zeer succesvol jaar. Je hebt de energie van de rechtsvaart en de goede nieuws. Dus some sort of problematic situatie is in your voordeel in this year, oké? Dus zeg maar dat je laat 2021 met problematic situatie in de jaar 2022, je wordt succesvol en de succesvol komt in jouw voordeel. Dus daar was heel veel probleem, heel veel issues. Met de huis, op de workfloor, problematic around corporation, institutional issues en problem, word je zeer, zeer succesvol. Je staat stevig in je schoenen en je krijgt succes van issues that was creëerd. Als je hebt oneerlijkheid dat was tegen jou gedaan, je wordt succesvol hierover. Dus gefaciliteerd. Je begint een jaar en dit jaar wordt een zeer succesvol jaar. Ik zeg, ik word geholpen. Ja, je wordt geholpen in dit jaar. Mensen komen naar jou om alles, whatever issue, het probleem is. This year is a year dat je wordt geholpen, oké? Dus hulp is de naam van de spelletje. En je krijgt hulp van some sort of institution, organisatie, van wekens dat deze mensen hebben nou achtergekomen, some sort of oneerlijke situatie dat was gedaan tegen jullie. Deze wordt gebalanceerd. Nou, we gaan even kijken, de mensen dat is geboren 2 januari, een zeer succesvol jaar voor jullie ook. De energie van Venus, sommige van jullie kunnen zwanger, dat had problemen om zwanger te raken. Dat gaat lukken. Sommige van jullie gaat een nieuwe onderneming starten. Dat gaat lukken. Sommige van jullie gaat carrièreverandering. Dat gaat lukken. Sommige van jullie relatie wordt veranderd. Nieuwe relatie. Verschillende nieuw start komt op voor jullie. En het is goed. Dus meestal van jullie krijgt, weet je, nieuwe baan als je wil. Nieuwe ondernemens. Het is allemaal in de palm van je hand. Hou je hand open. Schrijf op wat je wil. Manifest wat je wil. Oké, manifestation is door schrijven dingen dat je wil. En je weet dat je krijgt. Dankjewel voor dit. Dankjewel voor dat. 10 dingen. Schrijf 10 dingen op dat je wil bereiken in dit jaar. En zo manifest je dingen in je world. Oké, gefaciliteerd. De energie van de world, maar de 3 van kop is zeer, zeer volmaakt op succes en geluk. Dus dit jaar is een zeer gelukkig jaar voor de mensen dat is geboren tussen 27 en 2 januari. Mensen, de extra week voor de mensen dat is geboren 2 januari. Het is pak je leven op. Pak je leven op. Whatever de situatie, de issue is. Het is over. Pak je leven op en ga voor een nieuwe start. Omdat je wordt succesvol met deze nieuwe start. Zo zeg dat je bent gescheiden. Oké? Of je ging uit elkaar. De universe zegt nou tegen jou. Pak je leven op. Het is nou over. Ga op zoek naar een nieuwe start, doordat je komt goed uit on top. Dus maak hier geen zorgen, maar denk gewoon voor jezelf en gaat van hieruit voor een nieuwe start, omdat het gaat je lukken. Gefaciliteerd iedereen. En als je wil een personalized lezing, om te zien wat komt op voor je verjaardag en een jaarlezing, waar je ziet alles van nu tot en je volgende verjaardag, of je ziet alles van de mensen dat is geboren in januari. Je kan een jaarlezing nemen
Want dat wordt gepersonalized op wie je bent. Maar voor de persoon in december, van 27 december tot 31 december, moet je best wel een lezing doen voor een jaarlezing. Daar bekijk je iedere maand wat te verwachten en hoe daarom te werken door de issues of whatever come up in your year. Nou, ik ga het even zeggen. Gelukkig nieuwjaar. Ik spreek je volgende jaar. Namaste.